Goedemorgen en welkom bij SIK Beter, het jaarcongres van SIK B 2020. Mijn naam is Mariette Roy. Ik zit in het bestuur van SIK B en vertegenwoordig daarin het werkveld archeologie. Nou, traditioneel is het SIK B jaarcongres een fysieke ontmoetingsplaats voor bodemprofessionals uit de werkvelden bodembescherming, bodembeheer en archeologie en natuurlijk datastandaarden. Een plek waar we elkaar kunnen ontmoeten, kunnen luisteren naar inspirerende sprekers, een keer een overstapje maken naar een ander werkveld. En dat allemaal binnen onze doelstelling van kwaliteitsborging en verbetering. Dit jaar pakken we het natuurlijk noodgedwongen anders aan. Een online congres in serievorm en allemaal te volgen via ons eigen YouTube-kanaal SIKB-TV. Het is een online serie verspreid over een aantal maanden, waarin gelukkig ook ruimte is voor enkele kleinschalige fysieke ontmoetingen. En allemaal rond het thema schatten van de bodem. Gedurende de serie willen we verhalen vertellen over de bodem, van ons bodem. En dat allemaal met een invalshoek van de verschillende werkvelden. Nou, archeologie is dit thema natuurlijk een inkoppertje. We kunnen hem vrij letterlijk nemen. Bij archeologie denk je heel snel aan schatten, aan prachtige voorwerpen die we ook in Nederland met enige regelmaat uit de grond halen. En die zo nu en dan ook het landelijke nieuws halen onder het kopje goed nieuws. Maar archeologie is meer dan dat. Met behulp van die voorwerpen en de sporen die onze voorouders in de grond hebben achtergelaten, kunnen we het verhaal van vroegere samenlevingen reconstrueren. Maar naast dat maatschappelijke en culturele verhaal kunnen we er ook iets meer mee met de bodem. Archeologisch onderzoek levert heel veel landschappelijke informatie. We kunnen het vroegere landschap reconstrueren. We kunnen zien hoe onze voorouders zich hebben aangepast aan het landschap, maar ook welke aanpassingen onze voorouders hebben gedaan. En dat kan nog steeds doorwerken. Welke invloed heeft dat wel niet gehad op onze bodem? En hebben we wat in die informatie? Aan die informatie en vooral ook bijvoorbeeld bij complexe vraagstellingen waar we nu als samenleving voor staan. Verduurzaming van ons landschap, verbetering van onze bodemkwaliteit. Nou, denk bijvoorbeeld aan inmiddels lang gedichte waterlopen die archeologisch onderzoek aan het licht kunnen brengen. Leg vervolgens de link met een stedelijke omgeving waar het in de zomer bloedheet is en die best zo'n open watergang weer zouden kunnen gebruiken. Of een akker waar een oude waterloop al lang niet meer zichtbaar is in het veld, maar die wel invloed heeft op de opbrengst bij de boer. Moet zo'n boer daar nog wel energie in stoppen? Of kan je zo'n stukje grond beter gebruiken voor natuurontwikkeling op kleine schaal? Archeologisch onderzoek geeft ons dus niet alleen een mooi verhaal over het verleden, maar kan wellicht ook bijdragen aan een toekomstige duurzamere inrichting van ons landschap. Nou, de actuele ontwikkelingen binnen de archeologie kunnen ook binnen dit licht gezien worden. En dat zijn nu ook juist de ontwikkelingen waarin de SIKB een rol kan spelen. De SIKB als bredere kennis- en netwerkorganisatie die archeologie kan koppelen aan andere bodemwerkvelden. Nou, voorbeelden daarvan zijn het verder ontwikkelen van innovatieve technieken en dan met name de non-destructieve technieken waarbij we zonder te graven in de bodem kunnen kijken. Als klein werkveld hebben wij daar de financiële middelen niet voor. Maar omdat ook andere werkvelden en branches daarmee bezig zijn, kunnen we gezamenlijk wel deze technieken ontwikkelen. Nou, een ander voorbeeld is het verder ontwikkelen van ons kwaliteitsstelsel en het toegankelijk en vindbaar maken van de informatie die wij uit de bodem halen. Want wat heb je er immers aan als er verder niemand bij kan? Nou, dit was een heel klein inkijkje in ons archeologisch verhaal. Gedurende het congres zullen we verder ingaan op het archeologisch verhaal, maar ook op de verhalen van de verschillende andere werkvelden. En deze zullen we in serievorm voor het voetlicht brengen. Maar voordat we dat gaan doen, beleven we vandaag eerst even onze première. Die staat onder leiding van een gespreksleider die iedereen al in de teaser van het congres heeft kunnen zien. Namelijk Dolf Jansen, die verder geen introductie behoeft. Dolf geeft ons een scherpe reflectie op onze twee plenaire sprekers en onze werkvelden in het algemeen. En naar we hopen met heel veel relativerende humor en enkele verfrissende tips voor ons allemaal. Dit ga ik allemaal doen. Fijn. Dit ga ik allemaal doen. Ja. Ik wil even wat vragen. Ja. Het gaat bij jou vooral over archeologie. Dat is omdat het, naar ik aannem, jou. Ja. En hoe komt een vrouw als jij verzeild in de archeologie? Ja, goede vraag. Ik
Ik heb het altijd ontzettend leuk gevonden. Maar het is wel een vraag die iedereen altijd stelt. Want heel vaak komen mensen naar ons toe, archeologen, en die zeggen ook... Als kind wilde ik altijd archeoloog worden. Want kinderen houden van graven en kijken wat er in de bodem zit. Ik wilde toen eigenlijk nog helemaal niet. Maar het is op latere leeftijd bij mij gekomen, echt op de middelbare school. En ja, mijn persoonlijke passie is dan meer het Mediterrane gebied. Maar goed, dat hebben we hier niet. Dus ik ben het gaan doen met de Nederlandse klei en wat we hier vinden. Ja. En dat blijkt toch ook best interessant te zijn. Ja, hoe kom ik daarin verzeild? Ik heb het geluk gehad dat ik ben afgestudeerd in een periode waarin de Betuwe-route werd aangelegd. En waarin er opeens werk kwam. Juist. En vervolgens wetgeving die veranderd is, waardoor archeologisch onderzoek echt onderdeel is gaan vormen van de ruimtelijke ordening. En bij alle ingrepen in de bodem kijken wij op enig moment mee. Al is het helemaal in het begin door een korte literatuurstudie of zelfs met een grote opgraving. Prachtig. Ja. Hartstikke goed. Dank je wel. Nou, Dolf, dan geef ik jou graag het stokje. Dank je wel. Ga je hier staan. Ja. Dank je wel, Mariette. Dit is prachtig om hier te zijn. Dat alvast zeker. En ik weet nu al meer van archeologie dan, laten we zeggen, de afgelopen 10, 15, 20 jaar bij elkaar. Het is een eer, laat dat duidelijk zijn, om u te mogen modereren, zoals ik dat wil zeggen. Het is voor mij dus inderdaad wel een vrij nieuwe sector. Eerlijk zijn, het hele bodembeheer, de archeologie. En als ik helemaal eerlijk ben, SIKB had ik tot voor kort zelfs nog nooit van gehoord. Ik had er nog nooit van gehoord. Dat ligt echt aan mij. Ik had nog nooit van u gehoord, van jullie ook niet. Maar laten we eerlijk zijn. Er zijn ook mensen die niet weten wat de geboorteplaats van Bruce Springsteen is, of wie de eerste vrouw ooit was die de marathon binnen 2 uur 20 liep. Dus we hebben allemaal onze kennis en ook hiaten daarin. En die hiaten aan mijn kant zullen we ook zeker treffen in de loop van vandaag. Mijn vreugde vandaag dan. Hè? Mijn vreugde locht u van een dagje Heemskerk, want dat is waar wij ons bevinden. U kunt ons overal ter wereld zien via dit kanaal, maar wij bevinden ons in Heemskerk. En kijk ook eens even om me heen. Ja? Ook aan het decor is zeker aandacht besteed. Prachtige banieren. Het is trots om daarvoor te staan. SIKB. Het werd al gezegd. SIK beter. SIK beter. Dat is in principe de titel waar we het over hebben. En dat verheugt mij. Dat is namelijk een woordgrap. En daar hou ik van. SIK beter. En het thema is ook top. Want bodemschatten, waar we het over hebben. Bodemschatten. Meteen denk je dan, of u ook, aan... Ja, aan bodemschatten. Maar bodemschatten, en dat had ik me niet gerealiseerd, maar dat ga ik nu wel doen, is natuurlijk ook een werkwoord. Bodemschatten. Dat is iets wat je zou kunnen doen. Ik bodemschat, jij bodemschat, hij heeft onlangs nog gebodemschat. Bodemschatten is ook een werkwoord. En wat doen we dan? Ja, wij schatten de bodem. Wij is dan wel heel ruim gesproken. We schatten de bodem. Hoe staat zij ervoor? Ervan uitgaan dat de bodem inderdaad een vrouw is. Hoe staat ze ervoor? Waar gaat het heen met de bodem? Wat weten we ervan? En ook, wat kunnen we eraan doen? Ik heb hier letterlijk de filosofentekst opgeschreven. Bodemschatten is een werkwoord, net als relatie. Dat is me ooit althans zelf verteld. Relatie, dat is een werkwoord. Het is misschien niet iets waar u specifiek nu aan wil denken, maar om even af te wijken van de lijn die we met elkaar bedacht hebben. Relatie is natuurlijk ook een werkwoord, laten we eerlijk zijn. Even een kort voorbeeld. Stel, er is een ruzie. Stel, er is ruzie. Er is ruzie in een relatie. Stel, u heeft ruzie met, laten we zeggen, de partner. Dan kan je dus tegenover elkaar gaan staan. Je kan heel lang tegen elkaar schreeuwen. Dat is toch wat het is. Want relatie is een werkwoord. Ik heb het ook al meegemaakt. Gewoon heel lang tegen elkaar schreeuwen. En dan eindigen met, ja schatje, ik kan wel aan jouw kant komen staan. Maar dan hebben we allebei ongelijk. Afijn, dat is een beetje de sfeer van de ochtend. Maar verder blijf natuurlijk vooral naar het landschap kijken. Naar de bodem. Ook wat al genoemd is. Naar boeren dan wel. Agrariërs, wat een beroepsgroep is waar ik veelvuldig mee in contact staan. Ik wil niet zeggen dat er veel spanning is tussen de agrariër en mij, maar het is natuurlijk wel zo. Om die reden hebben we ook naar buiten gebracht dat we deze opname vandaag maken in Hellevoetsluis, waar Farmers Defence Force nu in ruime mate aanwezig is. En ik ben gewoon in een studio in Heemskerk. Maar terug, lieve mensen, naar de bodem. Terug naar de bodem, wat ook weer een mooie zin is en ook doet denken aan eerdere momenten in mijn leven. Terug naar de bodem. Ik mag sprekers bij u introduceren. En dat ga ik ook zeker doen, want het is mij gevraagd. Ik introduceer ze, dat zeker. En ik ga ook met hen in gesprek. Een driegesprek wat wij hier gaan voeren. Hun bijdrage in de uitzending, waar u nu naar kijkt, zal een minuut of 10 zijn. Maar omdat ze nog veel meer te vertellen hebben, dat geldt voor beide. Komt er ook een langere, uitgebreidere versie online die u dan ook in zijn geheel nog kunt terugzien. Dat is een stukje informatie naar u
toe. U kunt het allemaal later bekijken, dus dan niet live, want dit is live. Terwijl u mij hoort is het natuurlijk live, maar later kunt u dat terugkijken. Vooralsnog moet u gewoon hier blijven en bij ons blijven. Dit is namelijk zeker live. En weet je al, jij mocht het via 5G tot u komen. Wat natuurlijk kan, is het misschien verstandig om een aluminium hoedje op te zetten. Dan kan u in principe heel weinig gebeuren. Behalve natuurlijk geïnspireerd te raken. Dat zou mooi zijn. Dat u gewoon geïnspireerd raakt. Dat u, net als ik, dingen gaat bijleren. En dat u ook zou kunnen denken, wellicht op dit moment al, ja, die Jansen, weet hij nou ook al dingen van de bodem? Of is hij uitgebreid gebriefd? Het antwoord op beide vragen is ja. En daarmee mag ik de eerste spreker aankondigen, wat als u heeft zitten tellen eigenlijk alweer de derde spreker is, want zo snel kan dat gaan. Ik verwelkom hier Frank Verhoeven, kom erbij. Het woord is al een paar keer gevallen, het woord bodemschatten. Ja. Als ik tegen jou zeg bodemschatten, waar denk je aan? Wat is waar je aan denkt? Ja, we staan natuurlijk op waar we onze voedsel van produceren, dat komt van de bodem. En dat is natuurlijk ons waardevolste wat we hebben. Dus de bodem, daar komt ons eten vandaan, dus daar denk ik meteen aan. Ik denk dat veel mensen, mensen weten wel dat voeding uit de bodem komt, maar er eigenlijk niet erg mee bezig zijn. Nee. Voor jou is dat bijna dagelijkse kost, straks, ja? Ja, mensen denken dat voedsel uit de supermarkt komt, maar wordt natuurlijk geteeld ergens. En in mijn geval lopen de koeien op en die maken er melk van. Dus daar is de bodem natuurlijk wel het meest belangrijke voor. Ja. En jij, mag ik zeggen, jij leidt aan boerenverstand? Ja, leidt aan. Dat mag je zeggen. En ik heb mijn bedrijfje ooit Boerenverstand genoemd, omdat ik het grote gemis vind, de relatie tussen boer en stedeling. Dat gaat steeds verder uit elkaar lopen. En de stedeling die denkt, het ligt in de supermarkt en geen idee waar het vandaan komt. Ja, en toen heb ik ooit bedacht van ik noem mijn bedrijf Boerenverstand, want daar is een groot tekort aan. Het wordt alleen maar erger. Geef je antwoord. Frank Verhoeven, ik hou me dus bezig met kringlooplandbouw. Wat inhoudt eigenlijk het plaatje wat jullie hier zien? Het is eigenlijk een versimpelde weergave van een landbouwsysteem. Namelijk, er komt iets in en er gaat iets uit. En er wordt voedsel geproduceerd. In dit plaatje bijvoorbeeld melk. Waar ik jullie een beetje wil meenemen is de rol van de bodem in dit hele gebeuren. Die natuurlijk van wezenlijk belang is. De landbouw in Nederland die beheert zo'n beetje 2,3 miljoen hectare landbouwgrond of grond waar de boer zeggenschap over heeft. En 1 miljoen hectare is grasland daarvan, wat ook een hele bijzondere rol heeft. Waar ik eigenlijk mee begin is een versimpeling van weergave. Eigenlijk, er komt in dat hele kringloopsysteem komt iets in en er gaat iets uit. Er komt voer in, krachtvoer. Of overige bijproducten, restproducten op een bedrijf. Dat wordt door dieren omgezet in dierlijke productie. Hè? Melk, vlees, wol. Er zijn allerlei dierlijke producties. Daar kunt u zich bij voorstellen. Daar blijft mest over. En mest, we kennen al heel lang een mestprobleem. Maar eigenlijk is mest natuurlijk het meest waardevolle wat in die kringloop rondgaat. Want mest is voeding voor de bodem. En bij die bodem komt kunstmest. Dus veel boeren die gebruiken nog een hoeveelheid kunstmest daarbij. Dat wordt weer gewas, dat worden weer opbrengsten. En uiteindelijk rollen daar weer plantaardige producten vanaf. Nou, in de kringlooplandbouw proberen we eigenlijk de inputs sterk te verminderen. Dus dat betekent eigenlijk dat we de voer van buitenaf, dus dat is bijvoorbeeld voer van overzee of krachtvoerimporten, dat proberen we te verminderen. En de hoeveelheid kunstmest proberen we te verminderen. Zodat de verliezen in de hele kringloop zo laag mogelijk blijven. Zo ziet het dat er versimpeld uit. Dit plaatje dat is eigenlijk, geeft eigenlijk heel kort weer wat mijn expertise is, maar wat ook wel heel ingewikkeld is, want dit zijn allerlei wet en regelgeving die iets zeggen over dat plaatje. En daar wil ik vooral nu even bij stilstaan. Dit zijn allemaal elementen in onze wet en regelgeving die bijvoorbeeld aspecten van die kringloop proberen te beheersen. Nou, denk alleen maar aan de stikstofproblemen, of aan fosfaat, of aan klimaat. Daar worden regels voor gemaakt en bedacht. En die hebben natuurlijk tot doel om uiteindelijk bijvoorbeeld de waterkwaliteit te verbeteren, of de bodemkwaliteit te verbeteren, of de hoeveelheid stikstofuitstoot te verminderen. Maar die twee mensen in het midden daar, die hebben vaak niet meer zo goed door welke kant het nou op moet. Terwijl het toch, waar we het nu vandaag over hebben, duurzaam bodembeheer, toch iedereen wel van overtuigd is dat de bodem ons kapitaal is. En dat we van die bodem moeten proberen die mest via die bodem zo goed mogelijk om te zetten in voer. Is dat dus allemaal niet zo vanzelfsprekend. En dat is best wel jammer, want
die grote lijn die moet eigenlijk weer een beetje terug. En we hebben nu een visie over kringlooplandbouw. Deze minister heeft dat als speerpunt genomen voor haar kabinet. En we hopen eigenlijk ook een beetje dat die grote lijnen dus langzaam weer teruggaan. Met andere woorden, er komt stikstof in en er gaat stikstof uit. Er komt stikstof in voer en kunstmest en er gaat stikstof uit in de vorm van melk en vlees. En het doel is eigenlijk dat die twee mensen in het midden proberen de stikstofverliezen naar het milieu zo laag mogelijk te houden. En nou ken ik eigenlijk in mijn hele leven al een serie zogenaamde kringloopboeren. En dan komt er ook een beetje een gezicht bij misschien bij dit hele verhaal. Dat zijn eigenlijk echte vakmannen en die kunnen eigenlijk op een hele, met veel vakmanschap kunnen zij eigenlijk zo goed mogelijk die stikstof die ze aankopen omzetten in dit geval melk en vlees. Dat doen ze eigenlijk door zo min mogelijk aan te kopen en vooral niet te streven naar een maximale productie per koe, maar heel erg te gaan voor dat optimum. Zij roepen eigenlijk ook altijd tegen mij, al sinds dat ik zo'n beetje afgestudeerd ben, roepen die boeren van mest is helemaal niet het probleem, maar de inputs, dat zijn het probleem. Dus de kunstmest en de krachtvoer. En wij zijn ook niet van al die high-tech oplossingen. Dus er komt bijvoorbeeld heel vaak komt er een innovatie op het gebied van stalsystemen, waarbij die stallen emissiearm worden gemaakt, dus minder stikstof uitstoten. Of er zijn heel veel innovaties op het gebied van mestmachines, waardoor die mest bijvoorbeeld dieper de grond in gaat. Daar hebben ze eigenlijk altijd een beetje een gezond wantrouwen tegen gehad. Want zij denken eigenlijk zelf dat ze met gezond boerenverstand, laten we maar zo zeggen, dat efficiënter kunnen. En ook daarbij hun eigen economie kunnen verbeteren. Met andere woorden, als ze minder importeren, dus minder voer importeren en minder krachtvoer, minder kunstmest, dan is dat ook economisch aantrekkelijk. En wat daarvoor nodig is eigenlijk dat de bodem beter functioneert. En ze hebben mij altijd al laten zien dat goed functionerende bodems veel meer opleveren dan slecht functionerende bodems. En daarvoor is de kwaliteit van de mest belangrijk, natuurlijk ook het hele management. Nou, een van die boeren hieronder die heeft mij een plaatje laten zien, waarbij die sinds 1979 bijhoudt hoeveel hij aankoopt aan stikstof van krachtvoer van elders en hoeveel stikstof die aankoopt van kunstmest. En wat je hier ziet is jaar op jaar op jaar, dus in de jaren 80 is hij steeds meer kunstmest en krachtvoer gaan gebruiken. En langzaam, in de jaren 80, is de knop omgegaan en heeft hij eigenlijk gezegd, ik ga mijn hele bedrijf inrichten om zo min mogelijk aan te kopen en dus daar ook die stikstofefficiëntie te verhogen. Dus mijn stikstof die ik aankoop, dus oftewel de kilo's voer die hij aankoopt en de kilo's kunstmest, die ga ik minimaliseren en ik probeer de producties verder te optimaliseren. Nou, wat hij daar bereikt heeft is eigenlijk jaar op jaar op jaar heeft hij laten zien dat zijn opbrengsten omhoog zijn gegaan. Hij produceerde eerst iets van 700.000 liter melk in de jaren 80 en inmiddels 1,2 miljoen liter melk met steeds minder input. En hoe doet hij dat? Eigenlijk maar op één manier, door zijn bodem verder te verbeteren en meer kwalitatief beter gewas van zijn bodems te oogsten en de mest die hij zelf produceert om te zetten tot voer. Nou, deze zoektocht is uitermate bedrijfsspecifiek. Het hangt namelijk nogal af waar je in Nederland zit, wat voor bodems, wat voor watertoestand. Maar eigenlijk heeft iedere boer wel diezelfde zoektocht. De zoektocht is namelijk, hoe kan ik met zo min mogelijk input toch mijn inkomen maximaliseren, oftewel de output in stand houden. Nou, de praktijk laat eigenlijk gewoon voorbeelden zien. En wat ik al zei, die ken ik dus al mijn hele leven. Mijn werkende leven, zeg maar, van bedrijven die dus dit soort dingen doen. En die dan eigenlijk laten tegen ons allemaal zeggen van, goh, we hebben eigenlijk behoefte om zelf dit spoor te verkennen en niet aan een verdere aanscherping van regels. We willen eigenlijk gestimuleerd worden om dit verder door te zetten. Nou, dat komt uiteindelijk ook bij het ministerie van Landbouw. Een van de dingen die speelde, en dat vind ik altijd wel leuk om te vertellen. Ik werd net nadat die visie gelanceerd werd een keer gebeld door het ministerie en men wilde graag op bezoek met Willem-Alexander naar een kringloopboer. En toen zei ik van, er is niet één kringloopboer. Dat is natuurlijk heel raar om te zeggen van, u bent kringloopboer en u niet. Het is natuurlijk een heel palet aan verschillende strategieën, zeg maar, die boeren in Nederland volgen. En het is eigenlijk wel leuk om verschillende boeren dan langs te gaan. Nou, dat kon allemaal niet. We moesten naar één boer toe. Dus toen zijn we naar een boer geweest in het Gelderse Joppe, waar zijn ouders eigenlijk al jarenlang bezig zijn met kringlooplandbouw. En toen waren we daar
met zijn koninklijke hoogheid. En toen zeiden we eigenlijk, er valt hier niks te zien. Want het is natuurlijk, het zijn echte vakmannen. Dus dat zijn mensen die, ja, daar kun je eigenlijk niks aan de buitenkant aflezen. Behalve in de cijfertjes. Dat lees je af in de boekhouding. Je leest af dat ze ongelooflijke lage kosten hebben. En hele goede opbrengsten. En je laat stikstofcijfers zien, zeg maar. Maar eigenlijk aan het bedrijf zelf. Er staat niet een enorme mesvergister of er staat geen grote high-tech installatie. Het is eigenlijk hele normale bedrijven zijn het. En dat is ook een beetje mijn stelling. Die bedrijven die vallen niet zo op, die doen het eigenlijk gewoon. Dat zijn gewoon echte vakmannen. Dat vind ik echt kringlooplandbouw. Nou, toen ik naast de minister en de koning liep, toen zei ik dus van wat doen we nou eigenlijk met die kringloopboeren? En dat was wel leuk eigenlijk, want toen zei ze van nou, schrijf maar eens op dan wat dan die kringlooplandbouw is volgens jullie. Dat heeft in dit rapport geresulteerd. Dat heb ik samen met Jan-Willem Eersman, ook hoogleraar integrale stikstofstudies, geproduceerd. Daar hebben we eigenlijk opgeschreven van, volgens ons is die kringlooplandbouw in de praktijk, dat zijn boeren die dus optimaal gebruik maken van hun eigen resources. En wat is natuurlijk de belangrijkste resource die een boer heeft? Dat is een bodem. En daarmee combineren ze dat met beter voor lucht, water, bodem, natuur, landschap, klimaat, dierenwelzijn. Daar proberen ze zeg maar een optimum tussen te zoeken. Nou, dat heeft zich vertaald in een eerste voorzet, hoe dat eruit zou kunnen zien, richting beleid. Namelijk, die kringloopboeren die scoren beter op grondgebondenheid. Dus die hebben dus een belangrijke mate van grondgebondenheid. Daar denken we als eerste aan bij kringlooplandbouw vaak. Die scoren goed op bodem, op dierenwelzijn, landschap. En dan landschap in de zin van landschapbeheer en landschap op de percelen zelf, de ruis- en natuurbeheer. Energie en klimaat en sociaal-maatschappelijk. Ze laten dus eigenlijk dat brede plaatje zien. Maar dan komt gelijk de discussie. KPI, dat betekent een kritische prestatieindicator. Wat zijn dan die indicatoren waar we dan die boer op gaan, nou ja, op gaan scoren? En dit is eigenlijk nog steeds aan de gang op dit moment. Wat is nou de indicator voor bodembeheer? Daar zijn verschillende mensen die denken van, nou, als er grasland staat, dan is dat altijd al beter dan dat er bouwland is, bij wijze van spreken. Of als er een bepaalde mate van wisselbouw is, dan is dat beter bodembeheer dan dat dat ieder jaar op jaar hetzelfde gewas is. Dus dit zijn precies een beetje de dingen van, hoe gaan we dat dan scoren? Nou, die discussie die is eigenlijk volop aan de gang. Een van de mensenpartijen, bijvoorbeeld Brabant Water, die is naar ons toegekomen en die wilde eigenlijk een beloningssysteem voor boeren die duurzaam met hun bodem omgaan. En dat wilden ze koppelen aan hun gronduitgifte. Dus ze hebben 1000 hectare te vergeven, zeg maar, jaarlijks aan pachtgrond. En ze willen daar een aantal voorwaarden op hebben die waar dat duurzaam bodembeheer werd gestimuleerd. Nou, dat kwam in die hele zoektocht kwam het ook een beetje uit van, je moet eigenlijk boeren belonen dus die beter met hun bodem omgaan. En wij hebben daar dus een aantal best practices, zeg maar, omschreven. En daar hebben we een beloningssysteem voor gemaakt. Met andere woorden, de normale pacht kost €1300. Als je die best practices volgt, dan kun je tot €875. Dus dan krijg je een korting, behoorlijke korting op de pachtprijs. Dat is een voorbeeld hoe je zeg maar duurzaam bodembeheer kunt stimuleren al. Maar allemaal nog best wel in de ontwerpende fase. Een ander voorbeeld wat eigenlijk ook al een tijdje werkt, dat zijn vrijstellingsregelingen. Je kunt natuurlijk ook zeggen van, als je een aantal criteria opstelt, bijvoorbeeld meer dan 85% grasland, minder kunstmest, laag stikstofoverschot, meer weidegang. Weidegang is goed voor de biodiversiteit bijvoorbeeld. Dan hoeft die mest ook niet uitgereden te worden. Het hoeft ook niet de grond in. Dan heb je meer mestvlatten waar wat insecten aantrekt, wat in het algemeen heel gunstig is. En als je dit nou zou omschrijven als een soort emissiearme bedrijfsvoering, kun je dan die bedrijven niet vrijstellen of bevoordelen. Nou, dat zijn ook voorbeelden van hoe zoiets kan werken. Andere voorbeelden waar we mee bezig zijn, zijn beloningssystemen. Bijvoorbeeld bij de gemeente Midden-Delfland. Die heeft een fonds waar ze boeren uitkeren, ook op diezelfde prestatieindicatoren. En het grootste voorbeeld wat ik nu heb is in Drenthe. Hier zie je de Rabobank directeur, naast de Friesland Campina directeur, naast de gedeputeerde en naast de boer. Die staan hier met z'n allen op een rijtje waarbij ze gezegd hebben, wij gaan de handen ineen slaan en wij gaan een stapeling van beloningen realiseren op basis van dezelfde indicatoren. En dat doen we eigenlijk met die duurzaam bodembeheerindicatoren bijvoorbeeld, dat is onderdeel van deze kringloopprestaties. En we proberen allemaal dezelfde prikkel te geven, zodat het heel duidelijk wordt welke kant we allemaal op willen. Nou, dat is best wel succesvol, want een boer kan tot wel €2500 verdienen.
Kan rentekorting krijgen bij de bank. Kan bij Friesland Campina in de zogenaamde Planet Proof regeling vallen. Waardoor die extra voor de melkgeld krijgt. En als al die dingetjes optellen, kan dat toch wel eens richting 15.000 euro gaan wat er extra te verdienen is. Ja, we staan hier in het veld om een zogenaamde bodemconditiescore uit te voeren. De bodemconditiescore is bedoeld om een vrij snelle en makkelijke beoordeling te geven van bodemkwaliteit op boerenland. Om een aantal eigenschappen van de bodem te kunnen waarnemen en dat te koppelen aan wat dat betekent voor de productie op een landbouwperceel. De punten die we gaan scoren zijn bodemstructuur, regenwormen, of er vlekken in de bodem zitten, beworteling, of er een verdichte laag is in de bodem en de kleur van de bodem. We hebben hier nu een stuk van de bodem opgegraven, een blok gemaakt van zo'n 20 bij 20 centimeter en zo'n 15 à 20 centimeter dikte. En daar gaan we een aantal beoordelingen op doen. Een van de eerste beoordelingen die we gaan doen is kijken naar de bodemstructuur. Dus kijken naar de kluitjes, zeg maar, in de bodem. We doen het als volgt. Ik zal dit blok pakken. Ik zal het van een hoogte van ongeveer een meter laten vallen op de vuilniszak. We proberen nu door het gooien van het blok de aggregaatjes, de kluitjes van de bodem los te maken van de rest van, van het geheel, zou je kunnen zeggen. En dat betekent dat we op onze plastic zak nu een veelheid aan aggregaten hebben, aan kluitjes, die we van elkaar kunnen onderscheiden in grotere en kleinere stukken. Aan de ene kant kan ik de grotere stukken neerleggen, de grotere aggregaatjes, de grotere structuurelementen. Vervolgens kan ik de iets kleinere structuurelementen kan ik daaronder groeperen. En als laatste de allerkleinste aggregaatjes. Die komen dan daar weer onder. Wanneer spreken we over een goede bodemstructuur? Als er eigenlijk een hele mooie, fijne verdeling plaatsvindt van kluitjes, van aggregaten in de bodem. Die met name ook, en dat is ook belangrijk, een wat afgerond karakter hebben. Dus als ze scherphoekig zijn en blokkig, dan is dat een aanduiding van een wat meer, wat slechtere of wat mindere bodemstructuur. Maar met name, zoals in dit profiel, als ze heel mooi afgerond zijn en een mooie verdeling kennen van met name kleine aggregaatjes, dan krijgt dit de hoogste score en dan scoren we hier op dit formulier een 2. We gaan nu kijken naar de regenwormen die zich in de bodem bevinden. En om dat te kunnen doen, moeten we eigenlijk het profiel wat we hebben gemaakt, moeten we open gaan breken. Dus we moeten daar kleine stukjes van gaan maken, want die regenwormen die hebben zich wat verstopt in de bodem. Zeker omdat het nu zo droog is. En dat betekent dat we echt naar ze op zoek moeten gaan. Nou, we hebben er hier al één gevonden. Deze kleine rakker die bevindt zich hier. Die gaan we even apart leggen. En vervolgens gaan we kijken of we er nog meer van kunnen vinden. In dit geval hebben we 3 regenwormen aangetroffen binnen dit blok. En dat levert ons totaal een score van 1 op. Krijgt een wegingsfactor van 2 en totaal levert dat dus een eindscore van 2 op. Wat we eigenlijk nu ook al mooi kunnen zien is vlekken in de bodem. Als we bijvoorbeeld kijken naar een aantal kluitjes, dan zien we daar allerlei roestvlekken in zitten. En dat duidt op soms toch wel natte omstandigheden. Dus dat valt me op en het zijn er op zich niet heel veel, maar ze zijn wel aanwezig. Je ziet toch wel duidelijk dat vlekkenpatroon zitten. Ja, als ze helemaal afwezig zouden zijn, dan zouden we een goede ontwatering hebben. Dan zou die score 2 krijgen. Hier zien we toch wel wat roestvlekken erin zitten, dus dan krijgt hij een score 1. En als we kijken naar dit profiel als geheel, dan zien we eigenlijk ook wel dat overal wel wortels voorkomen. Dat hele profiel is goed doorwortelbaar. Door elk kluitje kunnen we wel wortels aantreffen. Intensief wortelingspatroon, en dat betekent ook dit in dit geval score 2, de beste score. Ja, dan is er nog één aspect waar we naar kunnen kijken en dat is of er sprake is van een ploegsel in de bodem. Daarvoor moeten we even een klein stukje dieper graven en dan gaan we kijken of we een verdichte laag tegenkomen. Want als dat zo is, dan is het ook wat negatief als het ware voor de beworteling. Dus we gaan even een klein stukje verder graven. En ik kan met een spatel door even door die wand heen te gaan, kan ik kijken van zit er nou een laag in die meer weerstand geeft, die verdichtend werkt. Dus ik zal het met een spatel dat doen en ik voel eigenlijk geen enkele laag die stagnerend zou kunnen werken, die als ploegsel zou kunnen duiden. Dus dat wordt een score 2, dat is prima. Wat is nou de score voor het bedrijf als geheel? Dus wat zegt één zo'n punt nou over het hele bedrijf?
Nou, wat we dan moeten doen eigenlijk is niet alleen maar kijken naar één punt, maar een verdeling maken van waarnemingen van verschillende punten, verschillende kuilen eigenlijk over het bedrijf. Om uiteindelijk ook een bedrijfsconditiescore te kunnen berekenen. Waar heb ik gezegd, hartelijk dank. Frank, ik heb een hoop gehoord waar ik graag op in wil gaan. En dat ga ik ook doen, maar niet meteen, maar zo direct naar de volgende spreker. Want dan mag ik met beide heren in gesprek. En hoop ik ook dat ze met elkaar in debat gaan of in gesprek of elkaar te lijf of anderszins. Dat is afwachten. Dat was Frank. Ik mag de volgende spreker aankondigen. En dat is Martin. Martin de Bree, kom erbij als je wil. Ik stel eerst even dezelfde vragen als die ik eerder al aan Frank stelde. Als we het hebben over de bodem en over schatten van de bodem, wat is jouw eerste gedachte? Mijn eerste gedachte is, net als Frank eigenlijk, de bodem is heel erg belangrijk voor ons. Ja. Dus het is goed dat we daar zuinig op zijn en daar goed mee omgaan. Dus dat is mijn eerste gedachte. En je zegt, het is goed dat we er zuinig op zijn. Ja. Ik ga er straks uitgebreider op in. Ja. Zijn we dat wel? Nou, niet altijd, denk ik. Vaak als ik over de bodem hoor, gaat het over dingen die, ik zou bijna zeggen, mis zijn met de bodem. Dan wel uitputting, dan wel vervuiling, dan wel... Precies, ja. Ja, dat is mijn gedachte ook. Ja. Ja. Dus we maken vooral in Nederland natuurlijk heel intensief gebruik van die bodem. Ja. Bij industrieterreinen, landbouw en dergelijke. Ja, en dat is niet altijd goed voor de kwaliteit van die bodem. Dus ja, dat is belangrijk dat we daar goed mee omgaan. Je praat over de bodem, je straalt wel. Je houdt wel van de bodem, hè? Ik hou van de bodem, ja. Wij zijn nergens zonder... We staan er ook op, hè? We staan erop. Okay. Ik geef jou het woord. Dankjewel, Martin. Goedemiddag. Ik wilde graag iets vertellen over je regeltjes. En Dolf zei het net al, de bodem is heel erg belangrijk. We staan erop, we moeten er ook zuinig op zijn. Kwamen we tot de conclusie. En daarom zijn er ook regeltjes die regelen wat je met bodem of in de bodem kunt doen en wat niet. Ik hou mezelf bezig met moderne regulering en moderne toezicht. En ben met name geïnteresseerd in hoe de overheid die regeltjes opstelt, toepast en hoe bedrijven en burgers daarmee vervolgens omgaan. Er is wel het een en ander mee mis, volgens verschillende mensen die er wel voor gestudeerd hebben, zou je kunnen zeggen. Kim Putters, die constateert dat we alles eigenlijk dicht regelen op dit moment. Herman Tjenk Willinken, oud voorzitter van de Raad van State, zegt dat de praktijk zich moet laten horen, dat de professionals wakker moeten worden en zich moeten laten horen. Alex Brenninkmeijer, nationale ombudsman, nu lid van de Europese Rekenkamer, zegt dat regeltjes vaak als verstikkend worden ervaren. Wim Voermans zegt, we staren ons blind op de letter van de wet. De Raad van State zegt, de overheid is verslaafd aan regels zelfs. En Henk Addink zegt wacht even, we hebben ook nog zoiets als behoorlijk bestuur, hè? De principes van good governance. En die zijn wel in het gedrang als we zo doorgaan. Dus wat is er nou eigenlijk mis met die regeltjes? In heel algemene zin zou je kunnen zeggen hoe wij regels maken, dat is nog heel erg op de traditionele bureaucratische manier. Dus top-down. We bedenken regels achter een ver bureau in Brussel of in Den Haag of in het provinciehuis en we leggen die vervolgens op aan de samenleving. Maar die wereld die ziet er eigenlijk heel anders uit dan die regelgever veronderstelt dat hij eruit ziet. Die wereld is veel chaotischer en complexer. Dus met andere woorden, de manier waarop wij regels maken aan de ene kant en de complexe wereld aan de andere kant, die matchen helemaal niet met elkaar. En eigenlijk zou je willen dat die wetgever veel meer kijkt en rekening houdt met die ingewikkeldheid van de samenleving en van de wereld waar zij regeltjes voor maakt. De tweede sheet gaf al aan dat er veel mensen constateren dat er te veel regeltjes zijn en dat dat schadelijk kan zijn. Deze grafiek, dat is een onderzoek geweest in de zorg naar veiligheidsprocedures. Dat liet heel duidelijk zien dat als er eigenlijk te veel procedures zijn of te veel regeltjes zijn, en te veel gedetailleerde regeltjes zijn, dat het dan ten koste gaat van de effectiviteit. Dus als je veiligheid wil regelen,
dan moet je zoeken naar een optimum aan regeltjes. Een beetje afhankelijk van wat mensen zelf aankunnen qua professionaliteit en moraliteit. Dus dat is misschien best een probleem. Als ze doorschieten met die regels, dan wordt het niet veiliger, maar juist onveiliger. En als je daar wat nader op inzoomt, dan zie je eigenlijk dat dat hele proces van regels bedenken, regels maken, toepassen in de praktijk en uiteindelijk zien wat het oplevert, dat daar allerlei momenten van ontkoppeling kunnen plaatsvinden. Met andere woorden, als je teruggaat naar het doel van waar maakten we die wet ook alweer voor? Bijvoorbeeld bescherming van de bodem of veiligheid in de industrie of een bepaalde milieubescherming. En je ziet hoe dat uitpakt in formele wetten, materiële wetten, overige regels en uiteindelijk de uitvoering en de toepassing en dat resultaat daarvan. Ja, dan moet je eigenlijk constateren dat er op veel momenten dingen mis kunnen gaan en ook gaan. Wij weten bijvoorbeeld heel weinig van hoe effectief wetten eigenlijk zijn. Maar 1/3 van de wetten wordt in Nederland geëvalueerd zo ongeveer. En als er geëvalueerd wordt, ja, dan is het vaak nog op het proces en niet zozeer op het effect van die regels. Dus ja, dat is eigenlijk best wel een groot probleem. Je zou dan de vraag kunnen stellen van ja, wat dan? Hè? Want ja, dat hele rechtschrijvingsproces, die hele rechtsstaat en dat rechtssysteem, dat heeft zich in de loop van de jaren zo ontwikkeld. Heeft zich ook wel bewezen, is ook goed dat het er is. We zijn ook blij dat we in een rechtsstaat leven. Aan de andere kant wordt de wereld zo ingewikkeld en dynamisch, ja, dat er iets extra's nodig is om te kunnen bereiken wat we willen bereiken. We moeten eigenlijk toe naar een wetgever die sneller leert van de ontwikkeling in de samenleving. We moeten ook, dat kun je vanuit complexiteitstheorie wel afleiden, je moet ook deskundigheid zien te mobiliseren, want hoe ingewikkelder die wereld wordt, hoe schaarser de deskundigheid. Dus in termen van deskundigen die weten wat een bepaalde maatregel gaat opleveren. De rol van de overheid verandert ook een beetje. Er wordt meer regisseur van dat proces van regels ontwerpen dan het bedenken van regels. We hebben net gezien dat je een optimum aantal regels moet hebben. Niet te veel regels, want dan verstik je eigenlijk de professional. Je ziet dat natuurlijk ook in de zorg en onderwijs, allerlei voorbeelden van. Er moet dus ook gepaste ruimte komen voor zelfregulering. Mijn dochter doet de PABO, de HBO-opleiding. Nou, die weet heus wel hoe je in een klas moet runnen. Die hoef je heus niet allerlei detailregels op te gaan leggen. Hoe ze nou precies die kinderen moet behandelen. Hè. Dus er moet een zekere ruimte zijn voor professionaliteit. Uiteindelijk, doel en good governance, daar deden we het eigenlijk voor. We doen het om goed te besturen, om dat doel te bereiken, om in dit geval de bodem goed te beheren, niet te vervuilen en daar goed mee om te gaan. Ja, dat moet bovenaan staan en niet zozeer die letter van die wet waar we ons soms te veel op blind staren. Onderzoek aan de TU Delft heeft opgeleverd dat er eigenlijk twee modellen zijn waarmee je regels kunt gebruiken. Het eerste model, ja, dat heb ik net eigenlijk een beetje geschetst, hè, dat is top-down. Je bedenkt een regel vanuit het idee van nou ja, als we die regel nu maar gewoon uitvoeren en naleven, ja, dan bereiken we dat doel vanzelf wel. Dus naleving, compliance is gewoon heilig en elke overtreding is eigenlijk direct een probleem. Is best heel geschikt voor hele stabiele en voorspelbare situaties, routinewerk en mensen die zelf het lastig vinden om te improviseren op verrassende situaties. Maar die zijn er dan ook niet veel, dus dat is geen probleem. Maar model B, dat is eigenlijk het tegenovergestelde daarvan, dat leent zich veel meer voor complexe situaties. Dus zaken die je lastig kunt voorspellen, die steeds veranderen. En daar zijn regels meer een reflectie van het gedrag. Dus die volgen eigenlijk meer het gedrag. En daar is veel meer ruimte aanwezig voor professionele mensen die op de werkvloer daar dat werk doen. Om die regels ook aan te passen daar waar dat noodzakelijk is om het doel te bereiken. Dit model komt uit een veiligheidsonderzoek naar veiligheidscultuur. En is
daar heeft men dus geleerd dat het veel beter is om professionals de ruimte te geven en ze te laten improviseren afhankelijk van de situatie die zich voordoet. Erop vertrouwend dat zij de juiste beslissingen nemen. Omdat je van tevoren nu helemaal niet kunt voorspellen wat je allemaal tegen gaat komen. Dan even naar toezicht. Ik zou me dat in de bodem ook kunnen voorstellen, maar meer in het algemeen. Traditioneel toezicht behandelt eigenlijk, laten we zeggen, een bedrijf wat de regels moet naleven als een soort black box. Of een sector die de regels moet naleven. En kijkt eigenlijk vooral naar de vraag van ja, worden de regels nageleefd, ja of nee? Dat is uiteindelijk de output of de outcome van dat proces. Bij modern toezicht, zeg maar, anticiperend op die ingewikkeldheid, ja, ga je die black box proberen op te helderen als toezichthouder. Dus je gaat je afvragen, ja, wat is er allemaal nodig om te waarborgen dat dat doel wordt bereikt? En niet zozeer die letter van die wet, maar meer de geest van de wet. Dus je kijkt veel meer naar veiligheid, milieubescherming, kwaliteit, dan naar die letter van die wet of die letter van die vergunning. En daar ligt dan ook de nadruk op bij meta- of systeemtoezicht. Ja, wat zijn dan perspectieven als ik naar een afsluiting ga? Het is belangrijk om het doel centraal te stellen. Veiligheid, kwaliteit, milieubescherming niet de regel. Maatwerk leveren. Afhankelijk van de situatie kunnen schakelen. Ruimte voor professionals en toezichthouders. Oftewel zuurstof in het systeem. Dat professionals en toezichthouders ook de ruimte krijgen om naar bevind van zaken te regelen. Dat betekent ook vertrouwen in die mensen hebben. Benutten van potentieel aan zelfregulering. En de overheid die zich daar waar het kan moet richten op het beoordelen van de kwaliteit van die zelfregulering. Niet op basis van blind vertrouwen, maar op basis van een goede analyse. Nou, er zijn hele goede voorbeelden van in de luchtvaart, in de chemische industrie. Bij woningcorporaties wordt die omslag nu gemaakt. En ik denk dat de bodemsector zich ook eigenlijk prima zou kunnen lenen voor een dergelijke aanpak. Dit was de korte versie van mijn presentatie. Voor de integrale presentatie kunt u kijken op sikbeter.nl. Dank u wel. Waarbij ik van achter mijn tafel hartelijk dank zeg tegen Martin de Bree. En ondertussen, ja, het is bijna magie of magie, zit Martin hier. En ook Frank, die we al eerder hoorde van Verhoeven. Wij gaan het gesprek aan over een paar dingen die jullie hebben opgeworpen. En over, ik zou bijna zeggen, de bodem in het algemeen. Ik vertel ook nog even bij, Frank, het kwam netjes in beeld zo, de directeur Boerenverstand. En een klein stukje informatie die ik daarbij kreeg. Zoon van een melkveehouder. Ja, dat klopt. Is het feit dat je dat bent, ik bedoel gewoon van een melkveehouder, en dus ja, zie ik dan voor me al als kind, ik zou bijna zeggen letterlijk met je poot in de klei stond, is dat een voordeel in wat jij doet, ook wat je nu doet met boerenverstand? Ja, op zich is het een heel groot voordeel, maar ik zeg ook wel eens dat ik een beetje beroepsgedeformeerd ben af en toe, want ik zit natuurlijk wel echt in de beroepsgroep. Ja. Dus ik ben een beetje uit voortgebracht, ik heb een landbouwopleiding gedaan en heel erg in diezelfde groep blijven hangen. Dus ik spreek de taal van de boer, maar tegelijkertijd, soms dan is het wel een beetje een nadeel. Want je moet af en toe ook een beetje uit kunnen zoomen en de situatie kunnen beschouwen. Maar goed, in het algemeen is het een groot voordeel. En zeg je eigenlijk dat het lastiger kan zijn, dat uitzoomen kan lastiger zijn, omdat je zo goed weet wat, ik zou bijna zeggen, de boer dag in dag uit meemaakt? Ja, dat zeker. Dat ook de protesten die je nu ziet, dat kon je al bijna zien aanvoelen. Want je merkt gewoon hoe dit soort dingen opbouwen eigenlijk en het niet gehoord worden en dat soort dingen tot op een gegeven moment de tractoren in Den Haag staan. Dus dit soort dingen die kun je goed aanvoelen, zeg maar, als je vanuit de beroepsgroep komt. Als je niet de zoon bent van een melkveehouder, dat lijkt me een behoorlijk nadeel. Ja, dan neem je aan dat ik dat niet ben. Ik neem dat eerst al zo aan. Ja, ja. En dat klopt ook, ja, dat hoop klopt ik dan maar. Ja, dat klopt ook. Ja. Want jij zit in het en next step management is jouw... Dat ben ik. Jouw, ja. dat ben jij, ja, eigenlijk. Dat ben ik, ja. Ik zit aan tafel met next step management. Je vraagt heel duidelijk over regels, over reguleringen en ook hoe je dat zo op een manier kan doen dat het beter werkt of de resultaten beter zijn. Daar hoef je helemaal geen zoon van een melkveehouder voor te zijn. Kennelijk niet. Nee. Ben je in ieder geval zoon van een accountant of zoon van een wetgever? Of? Nee, zoon van een trambestuurder. Kijk! Ja. Nou ja, dus ook in de rails blijven en vooral een beetje... Ja, vooral, ja. Dat is heel belangrijk om in de rails te blijven. Dus ja, misschien zit dat er wel achter. Ja, dat klopt. Ik wil zeker niet generaliseren, zeker niet aan deze tafel. Maar boeren en regels,
heel veel van wat ik hoor en lees, ook wat jij al naar verwees, protesten en waar die uit voortkomen, heel veel van wat ik hoor en lees, hebben te maken met de immense hoeveelheid regels en of ze dan wel of niet toepasbaar zijn in de dagelijkse praktijk. Is dat een basisprobleem? Ja, dat denk ik wel. In de presentatie heb ik dat ook laten zien, hè, dat te veel regels, ja, dat zijn doel voorbij kan schieten. En dat ik denk dat je dat in een aantal sectoren wel ziet, dat er te veel regels zijn. Ik kijk naar je t-shirt, boerenverstand. Ja, ik zou zeggen van ja, als dat boerenverstand er is, ja, geef dan ook de ruimte aan dat boerenverstand om zelf te bedenken hoe je bepaalde doelen bereikt. Hè? Als het gaat om stikstofproblematiek, bodembescherming enzovoort. Ja. Natuurlijk moet je er dan wel van op aankunnen dat die sector dan ook zijn verantwoordelijkheid neemt. Ja. En het goed invult. Professioneel en ook netjes, zeg maar, vanuit de maatschappelijke doelen en belangen. Maar dan moet je ook die ruimte willen kunnen geven en niet alles dicht willen regelen van bovenaf. Als je kijkt naar de situatie, denk je dat ik noemde het ene probleem, namelijk de hoeveelheid regels. En jij benoemt ook het andere probleem, namelijk, ja, je kan regels en zelfs in overlegregels hebben, maar als dan de sector of een deel denkt van ja, uiteindelijk is het gewoon mijn bodem, het is mijn grond en ik doe het toch een beetje zoals ik gewend ben. Waar denk je dat het probleem zit? Ja, het probleem zit eigenlijk in de opstapeling van regels. Ik in mijn presentatie ga daar ook op in dat het een soort web van regelgeving is geworden. En de lange termijn doelen die zijn gewoon uit het beeld verdwenen. Dus de lange termijn doelen is bijvoorbeeld behoud van bodemvruchtbaarheid, waterkwaliteit verbeteren, luchtkwaliteit verbeteren, klimaat. Dat zijn lange termijn doelen, maar ja, die moeten uiteindelijk vertaald worden ook naar lange termijn perspectief voor de boer. En die boer die denkt van nu moet ik dit weer, gisteren moest ik dat. Een van de belangrijkste dingen waar ik allemaal heel mijn werkende leven mee te maken heb, is dat de boer wordt verplicht de mest in de grond te brengen, te injecteren met een zodemester heet dat. En er zijn een groep boeren, toch wel een aanzienlijke groep boeren, die wil dat niet. Want die ziet eigenlijk in de praktijk dat slecht is voor de bodem. Met andere woorden, je krijgt ander grasbestand, het werkt minder goed. Dus die hebben zich daar altijd tegen verzet. En dus dat betekent ook eigenlijk dat daar nooit naar geluisterd is. Het is eigenlijk zomaar doorgegaan. En zo zijn er meer van dit soort regeltjes. Er wordt niet echt geluisterd naar dat grote plaatje. Even kort daarop ingaan, want inderdaad wat je zegt, dat mensen injecteren, dat wat er gebeurt. Ja. Als we dat niet doen, als jullie dat niet doen, dan zit je met heel veel mest. Want ik bedoel, de productie gaat gewoon door. Ja, maar mest is in principe een meststof. Dus dat geeft groei aan planten. Maar wat we jarenlang hebben gedaan, is heel veel kunstmest gebruikt. En daar willen we vanaf eigenlijk. Maar we willen die mest beter benutten. En dat beter benutten van die mest, dat gaat eigenlijk niet via die mest zomaar de grond in te stoppen. Dat gaat eigenlijk om dat die boer zeg maar, die mest op een optimale manier, met eigen inzicht, zo goed mogelijk En even voor mij als leek, wat doe je er dan mee? Nou, bijvoorbeeld het composteren van mest, of het verbeteren van mest, of het met stro verrijken van mest. En in Nederland heeft eigenlijk sinds de jaren 80 al heel erg beleid gevoerd op emissies, van ammoniak met name, van stikstof. En dat heeft ertoe geleid dat de stal zo dicht mogelijk moest en de mest zo snel mogelijk en zo diep mogelijk de grond in. Want dan zijn we van dat probleem af. Maar we hadden nog meer problemen. En daar is nooit naar gekeken. Dus er is eigenlijk op één ding geoptimaliseerd. Nou, en wat krijg je dan? Dat die boer, die zogenaamde kringloopboer, die kijkt naar al die issues. En die denkt dan van, hé, nu moet ik één ding doen, maar dat klopt niet met mijn hele bedrijfsfilosofie. Je zegt zelf al, de zogenaamde kringloopboer. Er zijn boeren, en ik geloof ook al steeds meer, die op een bepaalde manier willen werken, willen produceren en inderdaad ook die hele kringloop in de gaten houden. Gaat dat ondertussen om een behoorlijk aantal? Dat is eigenlijk een groeiend aantal. En ik schat ook wel in dat meer de helft van de boeren wel dit stiekem wel wil allemaal. Okay. Misschien zelfs wel richting 80%. Het is een kleine grote groep, of een kleine groep zeg maar ook die nu zo zat is zeg maar. Maar zelfs die denk ik dat te overtuigen zijn dat er betere routes zijn. Is dit dan iets? Er is dan nu een heel veel zwaars die 20%. Ja. Allemaal bij jou in de buurt, die niet mee willen. Het beeld, dat is namelijk het oneerlijke ook van het beeld vaak, want de boeren krijgen bijvoorbeeld ook kritiek van ja, alles verschraalt, het gaat niet goed met de bodem, je hebt maar één soort van gras in plaats van vroeger tientallen soorten gras. Jij zegt ook van dat heeft ook te maken met het beleid wat gevoerd wordt. Ja. De richting die ingeslagen wordt of misschien wel moet worden als je kijkt naar de langere termijn, dan denk ik, jou eerder het verhaal gehoord hebben, dat is dus niet iets wat je met regels, of ik zou bijna zeggen met nog meer regels kunt afdwingen. Nee, dat lijkt me niet. Nee, ik zou denk ik, als ik vanuit de overheid zou
denk en ik zie dat gebeuren, die zie een ontwikkeling, dan zou ik proberen te kijken in hoeverre je die kringloopboeren dan meer ruimte kan geven om die hoe-vraag in te vullen. En niet zozeer met allerlei details ergens te komen van dat moet je doen en dat moet je doen. Maar meer vanuit de wat-vraag regels te maken van wat willen we, bepaalde randvoorwaarden qua bescherming, qua kwaliteit. Ja. En hoe je dat dan regelt, ja, laat dat alsjeblieft dan aan de deskundige over. Maar voor zover die hun verantwoordelijkheid nemen, dus dat is wel een belangrijke. Ja, en die zin zei je al eerder, ook terecht. Het is maar net hoe kritisch je kijkt. Je ziet ook bij regels die zijn ingevoerd, zie je geregeld of hoor je achteraf dat er dan toch soms letterlijk mee gesjoemeld wordt en soms op andere manieren niet aangehouden wordt. Dat is dan ook weer op een bepaald moment een soort van stempel bijna die op die sector drukt, van dat er op allerlei manieren omheen wordt gedaan. Nee. Hoe lastig is het? Want je kunt wel dingen gaan aandragen en de verantwoordelijkheid bij de sector leggen om, laten we zeggen, waar we het vandaag over hebben, te zorgen dat die bodem over 10 en 20 jaar ook nog overeind staat, zou ik bijna zeggen. Ja. Maar hoe lastig is het om te zorgen dat het dan ook gebeurt? Nou, maar ik ben ook wel benieuwd hoe dat in andere sectoren werkt. Maar ik zou zeggen, het wordt twee sporen. Je kiest voor dat doelenspoor, zeg maar. Ja. Of je krijgt gewoon hele simpele en hele strenge regels eigenlijk. Ja. Die makkelijk handhaafbaar zijn en die waarvan we dan ook zeggen van oké, we nemen geen enkel risico. Je mag niet de mensen, je moet ze zo. Dan krijg je een aantal heel duidelijke middelvoorschriften. Ja. En dat andere spoor is doelen eigenlijk. Maar dat moet je wel verantwoordelijkheid voor nemen. Maar als iemand dat wil, dan moet hij dat ook kunnen. Die keuze moet je dan hebben. En als je dat niet wil, dan val je terug in dat andere spoor. Ja, want op het moment dat je zegt verantwoordelijkheid nemen, dan is het dus ook zo, dan moet er... Er moeten er momenten zijn dat wij zien dat het ook wel dat het gecheckt wordt, dat het gebeurt. En stel dat het niet gebeurt, wat dan? Dus je zit altijd in een soort van schaal die ook gaat over handhaving en bestraffing. Of in ieder geval op de een of andere manier dat daar ook wat mee kunnen. Ja, dit is ook het interessante punt vaak. Want je wil eigenlijk een soort eerst een waarschuwing geven en misschien nog een waarschuwing. Maar op een gegeven moment moet er gehandhaafd worden. Ja. Maar het is altijd nog sympathieker door wel dat spoor zo in te steken dat je zegt, geef mensen als eerste hun eigen verantwoordelijkheid. En er zijn ook wel bijvoorbeeld in Nederland groepen boeren die hebben zich als een milieucoöperatie zeg maar verenigd om de verantwoordelijkheid te nemen rond bepaalde thema's. Ja. Dus bijvoorbeeld verzuring van bossen. Ja, en, prachtig toch? Ja, en waterbescherming, dat soort zaken. Nou, die moet je eigenlijk altijd als eerste de kans dan geven. Maar ja, zo werkt ons land, werkt toch wel een beetje van tot iedere komma moet alles gedetailleerd. Als ik me verdiept heb en wat ik gedaan heb in de bodem, ja, dan denk ik degene die daar letterlijk het dichtst bij zijn, dat zijn agrariërs in allerlei vormen. Ja. Jullie zijn ook degene die het in eerste instantie nodig hebben. Want als die bodem, ik noem maar even, uitgeput is, dan wordt de oogst minder en dan gaat het alleen maar slecht met je bedrijf. Dus jullie zijn er heel dichtbij en weten er ook behoorlijk veel van. Dan is het toch heel raar dat het erop lijkt dat in ieder geval een deel van de agrarische activiteit in Nederland slecht is voor de bodem. Want omdat op allerlei plekken de bodem, dat is geloof ik wel aantoon, wat slechter wordt en minder van kwaliteit en soms in zoveel jaren wordt uitgeput en hoe dan ook. Daar zit toch een hele grote discrepantie in. Ja, dat is ook. En het is ook best wel complex. Want grasland bijvoorbeeld, hè, dat is eigenlijk een hele goede bodemverbeteraar. Grasland, als je dat niet zou scheuren, niet zou ploegen, dat is perfect eigenlijk. Dat is voor de bodemkwaliteit, dat houdt organische stof vast. Maar om grasland te hebben, moet je wel eigenlijk, daar moet een bedrijfsvoering op ingericht zijn. Dus er moeten koeien op, er moet melk van gemaakt worden. Maar in heel veel dingen verdwijnt de boer, zeg maar, er verdwijnt de melkveehouder. De enige rendabele teelten die er dan op plaats kunnen vinden zijn maïsteelt. Maïsteelt gaat soms in continu teelt, dat betekent dat jaar op jaar op jaar maïs komt te staan. Ja. Nou, dat is heel slecht voor de bodem, want dan zakt dat in organisch stofgehalte en de bodembiodiversiteit neemt af, dat soort dingen allemaal. En dit maakt het allemaal heel erg complex. Want waar die boer of die melkveehouder verdwijnt, komt een andere grondgebruiker terug. Die heel onder andere regels ook valt. Die valt niet per se onder de melkveeregels, maar onder de algemene bodemregels. Dus die mag daar gewoon maïs neerzetten. Ja. En die voldoet keurig aan de wet en regelgeving, maar daar wordt er niet de bodem niet beter van. En om echt duurzaam bodembeheer te maken, is best wel een kunst, moet je toch weer dicht bij die gebruiker blijven en kijken hoe die gestimuleerd kan worden tot een beter bodembeheer. En dit is precies natuurlijk waar wij al jaren proberen te zoeken hoe we dit moeten doen, maar dit valt nog niet zo mee.
valt niet mee, want als ik daarnaar kijk van buitenaf, heel vaak gaat het aan de ene kant over de boeren. Dat zijn mensen zoals jij, dat zijn mensen die we kennen van programma's waar Yvonne Jaspers doorheen loopt. Dat zijn mensen die we kennen van allerlei commercials waar de boer toch altijd een bepaald type is met een gezin eromheen die ook soms al generaties lang op die plek, et cetera. Dat bestaat ook in Nederland. Ja. Daarvan zie ik volgens mij ook heel veel mensen die heel erg hun best doen om ook die bodem en alles wat ermee te maken heeft in stand te houden. Ja. Maar ligt dan het probleem bij die immense omvang van bedrijven en van hoeveelheden kippen en koeien en kalveren en biggen en weet ik wat allemaal. En de export, dus ligt het probleem dan daar bij die hele grote, bijna fabrieksmatige agrarische activiteit? Waar ligt dan het grote probleem? Ja, het grote probleem is eigenlijk de echte duurzaam bodembeheer vind je dan bij de akkerbouw en bij de grondgebonden akkerbouw en de grondgebonden melkveehouderij. Ja. De pluimvee en kippen zijn al heel lang niet meer zo grondgebonden. Dus die hebben zich al een beetje ontkoppeld van de grond. Dus ja. Dat betekent eigenlijk dat de stal en de locatie, daar gebeurt het. Maar de bodem is eigenlijk een inkoper. Je koopt de voer in en je mest wordt weer verkocht. Zeg maar. Ja. Nou, dat is natuurlijk ongelooflijk. Dat is eigenlijk een ontkoppeling van jouw duurzaam bodemgebruik. En dan kun je dat wel gaan regelen. Maar je wil eigenlijk dat dat gekoppeld blijft. Dus dat die bedrijven verantwoordelijkheid houden over de hele stukje voedselproductie. Dus de boer eigenlijk van bodem tot van zaadje tot carbonaatje feitelijk in regie blijft. Want de agrarische sector die wij op tv zien in allerlei varianten, daar valt het allemaal onder. Dat maakt het ook lastig, want we hebben het over regelgeving. En laten we zeggen, mijn indruk is dat inderdaad, ik noem het maar even die archetypische boer, die er gelukkig ook nog heel veel in Nederland is, dat die anders daarnaar kijkt en dat hij misschien wel meer bezig is met bodem en toekomst en kwaliteit van lucht, et cetera, dan die, ik noem het maar even, die fabrieksmatige. Ik heb ook in een van de sheets gezegd, je moet eigenlijk naar maatwerk toe als je zo'n complexe situatie hebt, zoals in de agrarische sector, omdat de ene boer is de andere niet. Nee. Dus er is een heel grote diversiteit. Terwijl die regels worden wel op een algemeen niveau vastgesteld. Ja. Ja. Dus vaak hebben de koplopers daar alleen maar last van. De middenmotors zeggen van, oké, moet maar, dan doen we het wel. En de achterblijvers die trekken zich daar helemaal niks van aan. Nee. Die doen gewoon hun eigen ding. Dus je moet eigenlijk veel meer differentiëren en veel meer maatwerk leveren naar de type. En onze veronderstelling is een beetje dat die middengroep, die moet je eigenlijk zien te verleiden naar die koplopersgroep. Precies, want die heeft nu de neiging om af en toe een beetje de andere kant in te gaan, naar de defense groep. Ja. En terwijl die middengroep moet je eigenlijk perspectief bieden en zeggen van, je bent een familiebedrijf, je bent hier u bestaat al honderden jaren, we willen u juist de kans bieden, maar dan moet je er wel mee meedenken. En dat precies. Want jullie kijken elkaar aan alsof u de verleider zou kunnen zijn. Ik bedoel, u maakt de regels niet, maar u weet er wel heel veel van. Want je zegt eigenlijk, die grote middengroep, die wil je hebben aan die meer duurzame kant, noem ik het maar even. Ja. En waar zit dat verleiden dan in, denk je? Jij kunt laten zien, dit is wat we doen, zo werkt het. En ik zou maar zeggen, onze bodem ligt er een stuk beter bij dan gemiddeld. Het zit heel erg in woordkeuzes, in waardering, uitspreken. Kijk, als je zegt, u moet halveren, dat is het laatste gebeurd. Ja. Dan gaat dat natuurlijk mis. Ja. Je moet eigenlijk zeggen van, wij waarderen u, we willen u belonen. Of we willen u stimuleren. Of we willen u... En daar gaat het de laatste tijd meer om, lijkt het, dan om een duidelijkheid geven voor de lange termijn. Meer om dan het precieze regeltje. Maar dat is een probleem dat je in veel meer sectoren ziet. Ja. Hè? Dus dan worden de slechte voorbeelden worden eruit uitgepikt. En op basis daarvan wordt er strenge regelgeving ingevoerd. Ja. En die slaat dan op de hele sector terug. Ja. Waardoor de middenmotors en de koplopers. De koplopers hebben sowieso last van. Ja. Maar die middenmotors die voelen zich ook niet uitgenodigd om die ruimte ook... om die verantwoordelijkheid te nemen die ze kunnen krijgen als ze die ruimte krijgen. Dus en dat zie je bij accountants, dat zie je in de chemische industrie. En dat zie je in de zorg bij de ziekenhuizen, maar dat zie je dus ook hier. Even terug naar jouw verhaal, heel kort terug. Je had ook een paar over die twee modellen van regelgeving. En we kwamen, althans als ik het goed begreep, vooral bij model B uit. Niet per se. Het zijn gewoon twee verschillende manieren die je in verschillende situaties kan toepassen. Ja. Dus model A moeten we niet overboord gooien. Nee. Want is soms ook gewoon nodig. Als je mensen hebt die niet willen of niet kunnen, dan moet je gewoon wel model A volgen. Ja. Strakke regels, zoals je zei. Maar als er sectoren of bedrijven zijn die die ruimte en die verantwoordelijkheid nemen en zich ethisch gedragen en professioneel,
Dan kun je naar model B om, overstappen. Volgens mij afgelopen weekend zelfs het CDA, wat toch een partij is die ook in jullie sector grote populariteit geniet, ja. die pleiten voor meer regelgeving, zogenaamd bottom-up. Ja. En dat klinkt mij als ja. van onder naar boven. Ja, ja. En dus niet waar we het over hadden van boven opleggen. Ja. Dus dat zou je als positieve ontwikkeling ja, kunnen zien, zeker in deze sector. Dat gaat die kant op, ja, ja. Zeker. Ja. Ja. En de laatste vraag, want ik maak me natuurlijk ook zorgen om de bodem, omdat ik me hierin verdiept heb. De komende jaren, gaat het nog wel goed? Komt er nog wel gewoon prettige agrarische eten tevoorschijn? Ja, zeker wel. Zeker. Er worden ook allemaal vanuit de steeds meer, wat ik heel positieve ontwikkeling vind, is dat steeds meer marktpartijen nemen ook de verantwoordelijkheid over de bodem. Kijk, ja. Die melk die wij hier toch over een deel van de wereld heen zenden. Kan alleen maar zo doorgaan als we hier die bodem gezond houden, zeg maar. Dus juist. Vanuit bijvoorbeeld melkfabrieken komt heel veel aandacht voor bodemgezondheid. Ja. Wat ik al eerder zei, jullie zijn degene die er het dichtst bij ja. staan en zitten. Dus het is volstrekt logisch dat jullie dat zo goed mogelijk willen houden. Alleen er zijn zaken nodig, ik wil niet zeggen regels, niet regels, maar er zijn wel zaken nodig om dat in stand te houden. Ik dank jullie hartelijk, Martin en Frank, voor jullie bijdrage hier aan tafel. Het is met regels natuurlijk in die zin ook een beetje als met recepten. Ik bedoel, je kan een recept als een regel zien en je daaraan houden. Of je kan het doen zoals mijn moeder altijd deed. Die had dan wel een recept, maar van de 12 ingrediënten miste er dan 5. En deed ze gewoon 5 andere ingrediënten. Wat kan ik u verzekeren voor het eindresultaat? In ieder geval hele aparte maaltijden opleverde. En afijn, u ziet aan mij ook wel. Ik ben daar nog behoorlijk goed doorheen gerold. En heb altijd ruim genoeg gegeten. Dus dat is het ook een beetje, weet je wel, leg je niet te veel vast, denk ik. Althans, dat zou een conclusie kunnen zijn. Ik geef zo het woord aan Henk Koster, die voor u gaat afsluiten. Dan is deze tafel opeens weer weg. Ik weet ook niet hoe het kan. En natuurlijk, teruggrijpend op mijn begin, de antwoorden op de vragen die u niet wist, waren Freehold, New Jersey, waar Bruce Springsteen geboren is. En Naoka Takahashi, die de eerste vrouw was die ooit de marathon binnen de 2:20 liep. Het zijn van die feitjes die je later nog een keer kan gebruiken. Ik zeg hashtag SIK beter. Het was mij een genoegen. Wij gaan elkaar veel verderop in het jaar vast nog wel een keer treffen. Er is aan deze tafel nog meer gezegd dan u zojuist gezien heeft. Het is raar, maar het is wel waar. Volledige versie, integraal noemen we dat, is ook te zien op sikbeter.nl. Sikbeter.nl, dat lijkt me de site waar u dus ook de volledige lange bijdrage van deze heren kunt zien. En ook alles wat er aan deze tafel ooit gezegd is. Echt de moeite waard. sikbeter.nl. Wat zei hij nou? sikbeter.nl. En dan geef ik nu het woord aan Henk Koster. Kijk maar. Dames en heren, nogmaals welkom bij het jaarcongres 2020 van SIKB. Mijn naam is Henk Koster en ik ben directeur van SIKB. U ziet dat ons jaarcongres dit jaar in een volledig andere vorm is gegoten. We zijn in digitale vorm van start gegaan met een welkomstwoord van Mariette de Rooij en een introductie door Dolf Jansen. Vervolgens zag u 2 presentaties, die van Frank Verhoeven en die van Martin de Bree. En eigenlijk geven die ook wel de kern weer van hoe wij ons jaarcongres graag organiseren en opbouwen. Een iets ander inzicht op onze sector en een ander inzicht op ons werk door deskundigen uit een andere hoek en vanuit andere werkvelden. Dat doen we om een breder beeld te krijgen, om te verkennen wat anderen voor kijk hebben op vergelijkbare materie en dus om daarvan wat te leren. De vorm van ons jaarcongres is dit jaar natuurlijk anders. De coronacrisis leidde ons ertoe om te kiezen voor een volledig digitale vorm. Onze eerste gedachte daarover was jammer. Jammer dat het zo moet. Want we zijn een netwerkorganisatie en juist het contact met collega's is een van de waarden van ons congres. Maar inmiddels zijn we van mening veranderd. De crisis helpt ons om andere vormen van communicatie te kiezen. En vaak zijn die efficiënter, effectiever en gewoon prettiger om naar te kijken en leuker om te doen. We hopen dan ook dat een paar van deze nieuwe communicatievormen een blijvend karakter hebben. Ons programma van dit jaar ziet er dus ook heel anders uit. Niet een dagcongres in fysieke vorm met allerlei deelsessies van onze 4 deelsectoren bodembeheer, bodembescherming, archeologie en datastandaarden. Nee, we kiezen voor die online vorm. En de première is vandaag op 24 september. En daarna zenden we vanaf deze dag, iedere 2 weken op donderdag om 12 uur, een nieuwe aflevering uit over een specifiek thema of over de actualiteit op www.sikbeter.nl/sikbtv. SIK Beter dus.
heeft het al gehoord. Het klinkt een beetje pretentieus, maar het is eigenlijk wel de kern van kwaliteitsdenken. We bedoelen dat we ons werk beter willen doen. Dat we beter willen worden en dat stilstand achteruitgang is. Het thema dit jaar heeft u ook al gehoord, schatten van de bodem. Het verhaal van het beschermen van de schatten die kwetsbaar zijn. Het waarderen van de schatten, fysiek of niet fysiek, die ons herinneren aan onze geschiedenis. En het slim beheren van minder aangename schatten, zoals bijvoorbeeld de bodemverontreiniging die we zelf veroorzaakt hebben. Iedere twee weken dus een nieuwe aflevering op dit kanaal. U kunt de klok daarop gelijk zetten en die kalender die gaan we regelmatig aanvullen met nieuwe afleveringen uit die serie Schatten van de Bodem. Voor een overzicht van de thema's en de actualiteiten of om u aan te melden, zie www.sikb.nl/agenda. Aanmelding is en blijft handig, zodat u steeds herinnerd wordt in die komende tijd aan de volgende afleveringen. Hoe ziet die kalender eruit? Die begint eigenlijk al op 24 september, om 12 uur. Dan wordt een video-impressie van de opleiding Veldwerk Waterbodemonderzoek gepresenteerd. En een introductie van het online leerplatform, dat een samenwerking is van SIKB, Bodembeheer Nederland en COBO. Op donderdag 8 oktober gaan we naar buiten, naar een archeologische opgraving. En we discussiëren dan over het kwaliteitssysteem van de archeologie. Op donderdag 22 oktober volgt een impressie van het internationaal webinar Platform Baggernet in samenwerking met een Interreg-project Using Sediment as a Resource. En dat gaat over circulaire economie en waterbodembeheer. En in de loop van november volgen dan nog twee nieuwe animatiefilms over de Omgevingswet en over bodembescherming en tankinstallaties, nog een workshop over de basisregistratie ondergrond en een webinar over het toezicht op de uitvoering. Op donderdag 24 december 2020 sluiten we het jaarcongres SIK Beter af met een terugblik door Dolf Jansen. We gaan ervan uit dat dit congres in deze vorm een succes is. Als dat blijkt, dan wordt de serie doorgezet in 2021, maar dan waarschijnlijk eenmaal per maand in een uitzending via de SIKB-website. We hebben er veel zin in. We hopen erop dat we u interessante en nieuwe inzichten kunnen bieden en uw kennis kunnen verrijken. Veel plezier!